Beste Lu, we zitten op een andere locatie als dat hier van ons gewend zou zijn. We zitten in het Wingbuurderriek, in de Ruiver, op een Ruiver zeggen ze. Recht tegenover het Grescollege. En dat is Grescollege is een geweldige, mooie, hele aaie fabriek. En daar hebben ze een college van gemaakt. Vroeger werden door de Gresbuizen gemaakt. En daar recht tegenover, daar woont nemenzangers als Rob Hompen. En Rob Hompen, ja, dat is natuurlijk de bedenker ooit van Roermond Nieuws. Maar niet alleen de bedenker, maar dat is ook de exploitant, de aanjager en alles wat ze in zo'n televisieorganisatie zou kunnen zijn. Rob deed zijn eigen programma's, maar Rob stuurt ook mensen aan. Rob creëert programma's. En nu heeft er de afgelopen 6 weken wel erg in de lapperman gezeten. Bijna elke dag naar Maastricht voor een, moet ik zo zeggen, heftige medische behandeling. En ik ben blij dat er weer in ons midden is, maar hij is altijd niet ook in ons midden geweest. Want hij ging naar Maastricht, maar keek ook naar die programma's. Hij stuurde ook aan. En dat is eigenlijk onbegrijpelijk. Dus we hebben deze week niet eens een vrijwilliger van de week. We hebben deze week de aanjager van de week. De mannen die Roermond Nieuws op de kaart heeft gezet. En waar al die programma's die wat hier dan zit, en waar je naar kijkt op kanaal 44, die komen uiteindelijk uit een hoort. En die hoort, dat is dan heel vaak Rob Hompen. Dat natuurlijk alle mensen ook in het redactieteam. Ook als gaat dingen bedenken en waarop dan spontaan zegt, ja dat lijkt me wel leuk. Want hij spreekt natuurlijk het algemeen beschaafd Nederlands. Dat is natuurlijk zo. Rob, dus wie weer bij de bloemenzaak kwamen, een paar weken geleden, zegt hij, jullie moeten die Hompen eens een keer de bloemen van ons geven. Want die man is toch ook wel zo aanwezig. Maar vertel eens even, hoe heb je die afgelopen 6 weken doorgemaakt? Want dat ja, is nog nou, ja, 3, het waren er 7. Hè? Oh, 7 zelfs? Ja, en deze behandeling die geeft aan dat als die 7 weken om zijn, dat er dan nog 3 weken uitbrand komt. En hier kan je het een beetje zien, dus, het brandt nog steeds. Nou, ik zit dus nu in die 3 weken, daar is 1 van om, dus ik zit nu in de 8e week. En over 14 dagen dan hoop ik dat het hoogtepunt bereikt is en dat we de weg omhoog terug naar herstel kunnen hebben. En tot nu toe ben ik er verschrikkelijk goed doorheen gerold. Ik heb geen smaak meer, ik heb bijna geen reuk meer, geen speeksel meer. Ik eet 50% vloeibaar. Maar ik heb er energie, daar word je helemaal gek van. Dus, en die moet ik dan kwijt. Ja, maar die heb je altijd gehad. Hè? Ik ken de Rob Hompen niet anders als dat die altijd... dat we andere mensen zeggen, ik ben moe, dan moest jij nou beginnen. Ja, precies. Dus dat heb je altijd gehad. Ja, ook toen ik een eigen winkel had. Ja, precies, ook die tijd. Maar van één kant motiveer je mensen, maar van de andere kant verbaas je ook mensen. Door eigenlijk, hoe kan die man nou, terwijl hij dat allemaal in zijn hoofd heeft, hoe kan die dan ook nog met zoveel energie doorgaan? Want als je zal maar elke dag in de ziekenauto zitten, ik noem het maar even zo, naar Maastricht toe, dan ben je al 1,5 uur tot 2 uur kwijt alleen aan het rijden en dan word je nog even behandeld daar. Dan ben je een half dagdeel, ben je elke dag kwijt. Hè? En daarna moet je moet ook eerlijk zijn naar jezelf. Je moet ook af en toe gewoon eens even in een van deze stoelen even plat gaan en gewoon ogen dicht en gewoon even lekker rusten. Ja, en dat heb je dan toch met verven gedaan. Ja, nou dankjewel. Dat moet ik, en we hebben dat ook met z'n allen in het hele redactieteam gezegd, maar wat doet hij dan? En waarom doet hij dat nou allemaal? Dan heb je nog een keer die strijd gehad, dat net van tevoren, tussen de 2 televisiezenders die probeerden de machtiging te krijgen bij de gemeente. Ja. Daar heb je ook nog te zorgen over gehad. En toen sterker nog, ja. Ik heb vandaag het 2e bezwaarschrift geschreven naar het commissariaat voor de media. Ja. Want we zijn in hoger beroep gegaan, want wij zijn van mening, en met ons ook een aantal juristen, dat de procedure niet verlopen is zoals die had moeten verlopen. Er is geen hoor en wederhoor toegepast. Er is op de mediawet die nog moet ontstaan getoetst. Er is een matrix gemaakt op basis van dubbele punten als je al in een streekomroep zit.
Nou, het gelijkheidsbeginsel. Nou ja, zo'n epistels. Dus dat loopt nog. En daarnaast loopt het nog, want als deze nieuwe regering dadelijk zegt, we hebben met die plannen allemaal niks te maken, en die trekken de stekker eruit, dan begint het spel weer helemaal opnieuw. Maar jullie zijn daardoor met Roermond-Nieuws, althans wij zijn daardoor met Roermond-Nieuws niet uit het veld geslagen. Nee, maar kijk, wij opereren voor Roermond-Nieuws, maar de hele stadsomroep Remun is ontstaan uit Roermond-Nieuws 15 jaar geleden. Ik heb daar toevallig nog even een stuk over geschreven. 15 jaar geleden ben ik met Roermond-Nieuws begonnen. Waarom? Omdat ik vond, toen ik ook nog bij de omroep werkte, dat Roermond eigenlijk ondergewaardeerd wordt als het gaat om het lokale nieuws. Maar dan heb ik het met name over het nieuws van verenigingen, van organisaties, van raadsleden, het maakt niet uit, van de carnaval, noem maar op. Toen ben ik dat ook begonnen en in de loop van de tijd hebben zich bij mij ook mensen aangemeld. Zoals een Agnes Stijnen en nog een aantal, die zeiden, goh, is het niet leuk als wij ook video's gaan maken? Ik zei, natuurlijk, why not? Ik heb toen een hele cameraset aangeschaft. Want wij deden inmiddels ook al camerawerk buitenshuis, vooral in Den Haag, voor politieke partijen. En de winst die we daaraan hebben, die hebben we helemaal in een studio gestopt, in apparatuur gestopt. En gaandeweg zijn we eigenlijk die studio gaan bouwen, dankzij Jules. Jules zei van, ik heb hier een ballenbak en ik ben het zat dat daar de kinderen in zitten te schijten en weet ik veel wat alles ondersmeren. Die ballenbak, als je die weghaalt, dan kan je daar je studio bouwen. Nou, dat hebben we gedaan. Voor de mensen thuis, Jules was Jules Peters, de exploitant. Hij die daar zat. En hij zal ongetwijfeld nu van de plek waar hij nu is. Hij kijkt mee hoor. Ja, laten we dat even. Maar hoe ver kan idealisme gaan, Rob? Het idealisme, er zit geen wens. Er is geen wensbejag. Nee, sterker nog, de kwaaie tongen gingen van de tegenpartij. Dat ik zou allemaal loesje bedrijfjes hebben en weet ik veel wat allemaal. Ja, maar dat is een zwaktebod. Hè? Ja, niks van het alles buiten dat. Ik ben zelf ook vrijwilliger. Ja. Er is maar één professional en die werkt 1 dag in de week. Ja. En wij hebben door innovatie en door op de toekomst te investeren, hebben wij het zo kunnen maken dat in die ene dag wij een week televisie maken. Ja. Dat is eigenlijk wel een unicum. Ja. Wij maken op de woensdag maken we ongeveer 10 televisieprogramma's. Ja. Op 1 dag. Met 20 mensen, hè, moet ik wel even bijzeggen. Ja. En dan gaan we lekker mee door. Er gebeuren iedere keer leuke dingen. Deze week hebben wij onze radiozender in de lucht gebracht. Ik las het, ik denk Hompe heeft nog tijd over, we gaan ook even radio doen. Ja, we gaan even radio doen. En ook dat gaan we geheel naar de toekomst toe bewerken en behandelen. We gaan dat helemaal automatiseren, zodat iemand in een uurtje per dag radionieuws kan maken, zodat het nieuws van uit de wijken, vooral uit de wijken, dat nieuws, dat die dagelijks ook op de radio te horen zijn. Dus nieuwe stap. Ik kom zelf uit de nieuwswereld, dat weet je, en toen de print ophoorde te bestaan, want er is ook geen brood aan te verdienen aan print, toen was dit natuurlijk het gat in de markt waar jij dus mega bent ingesprongen. Helaas zou je daar toch meer in gefaciliteerd moeten worden. Want dat is ook de wens van jou. Dat dus overheid, de lage overheid, maar ook het ondernemerswereldje in en om Roermond, dat die toch eigenlijk moeten weten dat zo'n zender zo openlaag is voor het hele gebeuren in en om Roermond. Nee, maar goed, ik bedoel, de oude lullen televisie en zo, ik ben er trots op. Nou, ik ben een paar keer bij mensen thuis geweest. En daar staat permanent kanaal 45 aan. Ja, ik weet het. Dus ook al weet het, bedoel... Als ik in Weert in de winkels, in de Langstraat loop,
dan word ik ook door mensen aangesproken. Goh, wat maken jullie leuke programma's over de historie van Roermond? Ja, ga daar lekker mee door, jongen. Ja. En dat is hier op een Reuver ook. En bij mijn kinderen. Ja, dat is leuk. En ik maak hetzelfde mee als jij meemaakt. Maar als ik met mijn vrouw naar boodschappen ga doen en word ergens opgehouden door met name mensen die dan mij kennen van wat leuk de vorige week met of ken ik er ergens van, hè? Dat soort dingen. Ja. Goed. Ik bedoel, laten we dat gewoon als een compliment zien voor het werk. En aantrekkelijke bijkomstigheid zien, want dat is ook zo. Ja, maar ik doe het echt met overtuiging en met hart en ziel. Maar Rob, is er nog een wereld naar Rob Hompen? Nou, heb je daarover nagedacht? Ik word in september 75. Ja. En mijn rechterhand en ook mijn linkerhand, dat zijn de twee handen die ik heb, dat is Guido. En Guido is een mannetje van alles. En ik heb daar een Perry staan. Ja. En ik heb een Peter. En ik heb andere mensen die liever nog niet genoemd willen worden. Ja. Die gaan de boel van mij overnemen. En Agnes Steiner die ook zegt van ik ga ook mijn schouders eronder zetten. Dus, maar er zijn allemaal mensen die met een bepaalde techniek bij jou zijn. Hè? Een geweldige techniek. Ja. Guido is een geweldige vent, Perry is een geweldige vent. Ja, maar die mensen die interviews doen. Maar het gaat ook om, heb je ook een commerciële man? Nee. Want dat is natuurlijk, daar zit natuurlijk die ben ik aan het zoeken. Kijk, ik heb mijn hele leven natuurlijk in de acquisitie gezeten. Ja, ik bedoel. En ontwerpen en maken. Als jij morgen denkt, ik heb nog 100 of 3 nodig voor een programmaatje te kunnen maken, dan ga je zoeken naar die €300 te vinden. Hè? En als je het niet hebt, dan zeg je nou, dan gooi ik er maar een 100 zelf bij. Hè? Want dat is ook al gebeurd. Hè? Nou. Dus, ja, maar ik moet het zachtjes zeggen, maar ik denk dat er gemiddeld zo'n €500 voor mijzelf ingaat. Ja. In de maand. Ja. Dat is ook niet erg. Nee, maar dan is wel de vraag, en dat is misschien ook gelijk een oproep naar buiten toe. Als er mensen zijn die denken dat ze dat commercieel ons kunnen ondersteunen, hè, dan zou dat natuurlijk een geweldige. Mooi. De rest heb je wel allemaal goed voor elkaar. Ja. Maar het valt in staat ook een beetje met die commercie. Hè? Ja, maar goed, als ik nu kijk hoe het eigenlijk opgebouwd is, en nou ga ik toch even in de keuken. Roermond Nieuws is een digitale platform. En op Roermond Nieuws worden dagelijks 5, 6 unieke berichten gezet. Het is niet dat wij kopiëren uit de Limburg. Wij hebben 5 zelfstandige eigen onderwerpen. Die onderwerpen die zijn vaak ook aanleiding om te zeggen van, laten we die nou eens uitnodigen in de talkshow. Of bij Agnes, of bij Midden-Limburg op zondag, of Van de Hoed en de Rand, of Roermond onder de grond, of whatever. En dat is eigenlijk het mooie van ons crossmediale verhaal. Die mensen zie je terug op Instagram, die zie je terug op Facebook, die zie je terug op YouTube, die zie je terug op de zender en die zie je terug op Roermond Nieuws. Het is eigenlijk een koepel die helemaal precies aan een puzzel zo in elkaar past. En die kracht, die heb ik aangejaagd en die heb ik gestructureerd en gemaakt. En dat is ook de kracht van onze omroep, dat je eigenlijk met heel weinig inspanning, dus geen dure journalisten of weet ik veel wat allemaal, hoeft allemaal niet, laagdrempelig, met een uurtje per dag kun je daar 5 berichten op zetten. Ja, geweldig. Ja, beste kijkers, Rob Hompen, die kun je nog 3 uur laten praten. En dan loopt hij nog steeds over van wat allemaal wel en niet kan. En het is een unieke wereld. En Hompen is daar een unieke persoon in. En dat mag ook best gezegd worden. Want als je toch alles aanstuurt en je hebt daar succes in, dan moet dat succes ook beloond worden. Het wordt nu al beloond door al die kijkers, door al die mensen die het volgen. En er moet nog meer beloond worden door ook de commerciële en vooral ook de overheid zegt, jongens, we gaan daar ook een beetje energie en vooral ook een beetje middelen in steken. Ja. Want dat is nodig. Nou, wij kunnen met weinig geld heel veel. Dat is eigenlijk ook wel de boodschap. Maar aan de andere kant, mij is ook wel eens gezegd vanuit de overheid van, doe een aanvraag voor subsidie.
Persoonlijk ook vanuit mijn hart als omroepman. Hè, ik zit vanaf 98 bij de omroep. Omroepen, hè, een stuk of 4, 5. Heb ik altijd gezegd, het moet van twee kanten komen. En daar bedoel ik eigenlijk mee te zeggen, en dat heb ik ook met mijn werk in de provincie geleerd. Als je 100.000 euro hebt, dan kan je er 100.000 euro bijvragen. Maar als je 0 hebt, kan je niks vragen. Ja. En ik heb altijd de stelregel gehad, ik hoef geen subsidie. Geef mij een leuke opdracht om een item te maken of om een serie te maken of om voorlichting te maken. En betaal me daarvoor. En met dat geld wat er dan van overblijft, kan ik nog andere programma's maken. Dat is eigenlijk mijn doelstelling ook. Dus, ja. Maar goed, oké. U hoort het, ook voor Rob Hompen hebben wij nou precies een minuutje of 15 gehad om met hem te kunnen praten, denk ik. En je weet, anders krijgen we straks ruzie met de baas van de circus, hè? En dat is Hompen. Ja, je hebt het programma te lang gemaakt, hè? Of Perry trekt die stekker eruit. Ja, we kunnen ook nu al met je praten, maar we vinden het prachtig dat wij jou de bloemen kunnen geven. Nou, geweldig. Nee, ik ben zeer vereerd, Dre. En ook naar mijn vrienden van de bloemen, die dat ook weer iedere week belangeloos stellen. En die sturen ons nooit weg met een bloem waar je niet voor kan zien dat het een geweldige waarde heeft. Ga maar eens een bloemetje kopen. We hebben altijd een prachtige bos bij die mensen van Ummer. Dus Ummer, ook nu weer bedankt. Die gaat nu rechtstreeks naar Rob en die zal dat bij zijn partner inleveren. En dan de fly van Heerschap, Rob. De fly, hè? Ja, we gaan hem direct nog een stukje aansnijden. Begrijp je? Dus ook deze mensen van harte bedankt, want het komt op een goede plaats. In de Ruiver werd zelfs de fly van Heerschap moet er een muntje gegeten. Dat bedoel ik. En volgens mij is daar koninklijk bezoek geweest pas. Ja, mag ik jou bedanken, man? Mag ik jou bedanken? Ja, ik moet even zo doen. Ja, mag ik even jou bedanken omdat je zoveel voor die Roermondse gemeenschap doet. Dat is echt ongelooflijk. En dat zeg ik dan namens heel veel mensen. En dat zeg ik ook namens mezelf en ook namens Perry. Want wij maken ook elke week een klein programmaatje. Maar ik zie wat er omheen gebeurt. Fantastisch. Hou vol, man. Maar Dre, een klein programmaatje. Ik zeg alleen maar less is more. Ja, oké. Dankjewel. Beste kiekers. Even ene keer vanuit de Ruiver. Tegenover het Grescollege. Geweest bij Rob Hompen, waar hij samen met zijn partner, zijn vrienden Tietgebroek. En we zien ons de volgende week ongetwijfeld weer vlak bij u in de buurt. Heb ik er een vrijwilliger te bij je? Laat het zeuren. En dit programma besteedt je ook weer op kanaal 45. En dan is het bij Roermond Nieuws. Tot de volgende keer. Tot kieks. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn Heerschap en Bakkerij Heerschap. 365 dagen per jaar ambachtelijke en verse producten van Bakkerij Heerschap. Verkrijgbaar bij de Albert Heijn Heerschap supermarkten in Roermond.